maar snoeit. Net te bang worden om te snoeien. Nee. Dit is ook een mooie opbouw, hè? En die texturen van die bladeren hier ermee, hè? Het brede blad, heikenprote lef van de slakken. Op het moment nog net. Nee. Dan gaat het nog best. Ja. Nou, we gaan hier bij de tuindel van Tuindorp Harkema. Er binnen 52 tuinen, maar we moeten keuren en beoordelen. Dus je hebt nog wel even wat te doen. Ik denk wel dat het wel nodig jou zijn horen wordt van de jongen, ja. Ja, nou dat is altijd wel een beetje spannend, ja. En dan wordt toch wel zo goed mogelijk de tuin de voorlezen ha. En dat zie je dat dan niks aan beoordelen als van, nou, dit ziet er goed uit. Dat wordt toch wel graag. En joh, heb nogal een tuin? Ja, dat klopt. Ja, dan wordt wat te draaien. Dus ja, er moet wel wat gebeuren om het alweer weer wat netjes te krijgen. Nou, hoe lijkt het? Nou, dit is een hele fraaie tuin. En qua aanleg en onderhoud en de opzet. Ja, dit had wat. Ja, tevreden? Ja, zeer tevreden. Ja, ja dit springt er echt uit. Ja, ik word er heel rustig van. Ik mag er graag in bezig wezen. En dat het dan weer een beetje mooi is. En dat de bloempjes weer bloeien. En vlindertjes eromheen vliegen. En ja, dan kan ik er mooi van genieten. Dan zit ik er, ja, ik zit er ook wel eens even in. En dan zie ik daarna en dan vind ik dat heel mooi. Want de meesten in de Harkema, ben het van die tunkers? Ja, dat zijn echte tunkers. Dat zijn de echten. Fanatiek. Ja. En ja, ze had in de regel uit het er al heel mooi in, hè? Over het algemeen, dan doen ze echt hun best voor. Dan prepareren ze de tuin al jaren tijd. Want ze weten dus dat we komen te keuren. Dus dan ben je al bezig geweest. Je krijgt even een tuintje gekeurd op het kant van het dik. En die vrouw zei, ik ben al 2 dagen in de tuin bezig geweest. Dus, Omdat je hem kwam. ja, natuurlijk. Ja, wie had zo'n Londen keer? Ja. Ja, ja. Dus je ging voor de eerste prijs? Ja, dat is het streven al. Dat het slaagt, weet ik net. Want ik ben net de enige met een mooie tuin hier in Harkema. Ik ben een hele protameesken en leden van tuin. Die hebben echt wel een hele mooie tuin. Dus het is net een makje. Nou, gaan we naar de volgende. Goeie. Wat ben je in mond van? We doen struin. Struin? Ja. En vind je dat leuk? Ja, wel aardig. Aardig. Het water is wat te koud. Ja. Ben je er al even in geweest? Ja, ik ben ook op onderwijs. En je dan? Nee, maar wat maar net zijn met 4 stukken oud. Ja. Waarom dan net? Nee. Pootje baden, maar meer ik net. Nou, doe maar. Dus je zit een beetje achter die vampjes om. Nou ja, Ja, helemaal. Helemaal. Ja, zei wat? Ja. Doe net? Nee, stiekem borst. En waar van de 12 is dan het leukst? Dat kan ik niet zeggen. Want dat ben hun vrouwje. Ja. Daar mag ik maar Nee. net op praten. Nee, ziet ze. Nee. Ben je er nog gewoon maar bezig? Nee. Oké. Nou, als dan ging je hem nou weer even fut. Oké. Ik ben hun om op praten. Dus Jim zit een beetje achter hun om. Nee, dat was maar net. Nee. Gewoon vriend. Ja. Net meer? Nee. Nee. Type net echt. Ik zei net. Ja. Ja, mijn type steek ik net. Nee. Denk ik. Nee. Denk er los.
Ja, nou, ik is nog net heel goed, dus... Nee, precies. Nou, Pieter. Ja, niet. Ja, Als je hier zo steensjost, erin trouwen. dan twee stoere kerels daar. Ja, op zich. Ja. Op zich wel. Oké. Dus het zou eventueel het nog kennen van Simmer. Nou, als er één niet... Als ik één niet was kiezen, dan wist ik het wel. Ja, dat wist ik wel. Ja? Ja. En welke is het dan? Denk je Anne. Ik denk dat die het knapste is. Maar welke kleur badhanddoek is dat? Die oranje. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. Maar daar zit je hem dan beide een beetje achterom dus. Nou, nee. Nou, ze willen meer eigenlijk capriolen aan, maar... Oh zo. Ja. Maar de twijfels dus nog. Ja. Ja, oké. Nou, we wachten maar spanning af. Ja.